De lopen licht eruit zoals je ziet. En hier staat de cast van Tuintje in mijn hart. Helemaal mooi aangekleed. De dresscode was black tie met een touch of color. Nou ja, dan heb ik mijn rode pochette aangetrokken. Ik wil weten welke merken ze dragen. Want ja, zoals je weet voor mij is dat het allerbelangrijkste in de hele wereld. Wat dragen de sterren? Wat heb je aan een Janis rock onder de jurk? Ja. Waar is jurk van? Rami Gadi, dat is een Libanees ontwerper. Mijn broertje is heel modebewust. Dus ik heb eigenlijk... Die doet dat. Ja, die zei, oh, je moet van die loafers aantrekken. En dan zo je broek een beetje hoog laten innemen. En zeg, ah, oh, top, top. Shine bright like a diamond. Ik ben als glitterbal. Yes, nee, ik ben de goudader. Oké. Okay. Uit film. Ja, wat goed. En helemaal in het goud. Ja. Van wie is deze mooie jurk? Dit is Tommy Driessen. Okay. Deze heeft Tommy voor mij... Laten maken. Mooi, hè? En ook gouden schoenen. Zijn die nog ergens van? River Islands. Yeah. Daar slaag ik. Mix en match. Super goed. Dit is voor de vaste kijkers de stylist waar we het heel de tijd over hebben. Want daar staat een gouden jurk. Die heb jij gemaakt? Ja, zeker. Ook een eigen gala- en couturenlijn of zo? Nee, ik ben geen designer. Wie heeft dat gedesigned? Ik heb het gedesigned. Maar dan ben je toch een designer? Ja. I don't get it. Bedacht. Oké. Okay, ja, een Basja Blanke. Hilder, wel leuk, mooi pak ook. Ja, heel mooi. Zit het lekker? Warm ook. Oh, het is los. Het is een broek en een top. Ja. Wat leuk. Goed, hè? Ik heb een tuintje in mijn hart, maar alleen voor jou. Ik kan niet zingen. Waar is je mooie jurk van? Van Ozo Couture, net als de vorige keer. Zakken zitten erin, vind ik heel leuk. Ja. Zit er iets in die zakken? Nee, maar dat doe ik dan later op de avond de ring in. Ik ben gestyled door Maureen en nu ga je vragen... Van wie deze jurk is. En dan ga ik jou vragen, kijk gewoon even. Oké. Adriana Papel. Ja! Natuurlijk! Het komt opnieuw. Vraag van wie is je jurk? Adriana Papel. Tuurlijk! Ja, ze is zo geweldig. Leuk, ze ziet helemaal de helft en zo. Heb je goud? En zo zeg je, nou, ik heb donkerblauw met wat zwart. Split personality. Ben je? Ja, leuk. Waar is het van? David Lapoor. Van Haarlem. Haarlem? Ga weg. Ja. Huh? Van welke lijn? Of wat is dit dan? Kan ik die kopen? Een hele speciale lijn. Ja, en die van jou, die is niet van Haarlem, dat weet ik zeker. Niet van Haarlem, maar was die ook weer van Adriana Papel. Van Bjorn Kersten. Dat is weer die vorige keer ook een jurk van je gemaakt. Ja. Touch of Color is dan in de oorbellen, denk ik. Ja. Die zijn wel beeldig, waar zijn die van? Oh. Je hebt een hele simpele jurk aan en een Chanel tas en dan heb je hele beeldige oorbellen en dat weet je dan niet. Nee, wat erg. Stylist, styliste van Gabi, waar ben je? Oh, nou, kom even hier. De oorbellen zijn van Gaspichou. Je heel stoer eruit zien. Je hebt helemaal een gekke kimono. Best gedaan wel, ja. Je moest misschien nog iets meer colorful, maar dan moet je op mijn rug zitten. Hallo, Tokio, Osaka. Nou, helemaal leuk. Daar zit de colorful, hoor. Ik dacht toen je aankwam, ze heeft de dresscode niet begrepen. Ja, wat is het? Hallo, wat ik is heb een colorful twist. Wat dacht je? En een bijpassende... Kutjing! Waar zijn die leuke sieraden van? Nou, ik weet het niet precies. Oh. Maar wel gekochte laren en een leuk winkeltje daar en zo. Ja. Weet dat winkeltje? Image. Ik dacht tijdje mijn hart, Suriname. Ik dacht doen we lekker kleurig. Ja, en dit is Spijkers en Spijkers. Dit is Spijkers en Spijkers. Dat herken ik. Wat goed. Ja, Escada. Escada. Oh ja, ook leuk. En schoenen? Schoenen is... Mooi, zwarte punt. Weet ik veel waarvan. Ja. Ja. Who cares? Who cares? Ik ben helemaal Zara vandaag. Oh! Ook gewoon jongens, we zijn van Nederland. Het ziet er best duur uit. Ja, I know. Sarah draagt Zara. Ik dacht, Suriname, lekker warm, vrolijk. Birdies. Ik snap je? I'm like a bird, I was my way. I don't know where my soul is. I don't know where my home is. Ooh. Hey, als het warm is, net zoals in Suriname, echt warm, warm. Wat dragen jullie dan het liefst? Niks. Ja, naakt, hè? Een bikini en een kimono. Zo'n kort gymsuitje. Lekker makkelijk, bikini eronder. Vooral katoenen stoffen toch? Dat het een beetje ademt en zo. Een lekker jurkje. Rokjes en jurkjes. De dingen die fladderen. Zwierige, lekkere, luchtige jurken. Ja, alles moet wel een beetje luchten, weet je. Ja, dat is onder, van hier aan de zijkant. Als er een briesje staat, kan het er zo even onder doen. Marilyn Monroe. En dat staat meteen leuk. Benen vind ik zulke lelijke dingen, maar...
Knieën. Vrouwen vinden knieën lelijk, hè? Zo lelijk. Echt? Ja. Heb je lelijke knieën? Ja. Ondertussen wel een soort 42-jarige knieën. Dat je zo, ga je er goed... Ben jij 42? Ja, 2. Niet. Echt? Oh my god, zou je toch ook niet zeggen? Nou, moet je naar mijn knieën kijken. Oh, echt? En jij? Ja, dat is dus heel moeilijk. Je trekt als man sneller aan het kortste end. Sowieso. Die kunnen gewoon een soort lang hemd tot op de grond. En dan staat ene griep noemen we het een boho-jurk. Heerlijk, ja. Hey, misschien moet je het gewoon proberen. Een lang hemd. Ja. Tot op de grond. En dan noem je het een boho. Man, look. Hemd. Trek dan ook gewoon een wappendere jurk aan. Dat is dus de tweede die dat zegt. Als er nog één iemand dat zegt, doe ik het echt. Shorts, slippers, tanktop. Ja, daar gaat het dus mis. Bij mij gaat het daar mis. Moet ik dan aan? T-shirtje. Zijde blouseje met maatje op. Oké. Ja, dat vind ik ook wel fijn. Dat klopt. Kijk, ik krijg allemaal tipsy handen. Kijk, we maken dit item al een jaar en er is in een jaar een hoop veranderd. Ik vind dus dat er vanavond geen één misser tussen zat. Het waren alleen maar mooie jurken. En die zomeroutfits, daar ben ik het nog niet helemaal over eens. Want ik vind, ja, fladderjurken, dat kan echt wel leuker. Maar ja, goed, wat ik zelf aan ga trekken in de zomer, daar ben ik ook nog niet helemaal over uit. Want dit pak is wel een beetje warm in Suriname. Maar misschien kunnen jullie me helpen door de comments hieronder. Zet even iets leuks wat je vindt dat ik me aan moet trekken. Misschien wel de jurk, wat ik had gezegd. Als iemand zegt een jurk, dan trek ik een jurk aan. Het duurt nog even de zomer.